Haal je in zakken nog? Oh shit. Je wil even een warming-up? Allemachtig. Dit is een flinke baan. Nee, waar treffen we hier? Tim. Hoi. 12 bekende YouTubers hier. Jongen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Zaken hoe het chillen, dan let maar shit. Dag ik. Oh, kak. Hartstikke flat. Joet is het Safir, jongens. Bounce, Valley. Zaken mocht wat uitzichtje om te doen in de vakantie. En hier boel al heel lang hierheen. We gaan al jou naar Bounce Valley inderdaad. En wat is het precies? Vertel eens even. Het is een kustbak. Ja, alweer springkerstjes. En dat hebben we echt heel veel zin in. En waar doen al je mij? Mem? Laurens. Ja? Ruben. Ja? Vriend of vriendinnetje van Ruben. Ja? Een vriendinnetje van Laurens. Weet ik net dat hij mij gaat. Boukje? Boukje. En Ivan. Ivan? Ja? Lara. En Elise. En ik. En Zaken. Die gaan dus ook naar jou. En waar is toe heen, Ilda? Waar is toe heen? Oh, hatjoe. Oh, hatjoe. Oh, er komt gek nog een dikke grien uit de neus. Waar is toe heen? Nee, Lois. Nee, tante Fina Lois. Hast du zin in? Ja. Jee, tas vol watersgoed. Dat is wat we Joet dwang in. Ik ben heel benieuwd. We zijn er nog nooit eerder geweest. En het is echt van een oren-YouTuber. Dus eigenlijk is het een soort van collega. Dus ik ben heel benieuwd dat hij er is. Heel vaak in het was, zei je toch? Ja, die zei dat hij het eigenlijk op die tas is. Nou, dat zou wel heel leuk wezen. Dus wie zullen het wel zien? Want, nou ja, dat lijkt zaken wel heel leuk. En ons maar voor mij sowieso wel, het ziet er heel leuk uit op de filmpjes van hem. Dus ja, wie zullen het wel beleven? Voor mij ziet er een hele leuke dag van. Ik heb een verstappertje die in haakjes te schuwen. Ja? Verstappertje. Oh, cool. En dan, maar dat wil we oppakken bij van het kombox. Dan zou hij in de keuken. Oh ja, nee, daar hoef ik niet. Nee, maar ik wil wel lekker springen. En met mijn boutje springen. Ja. Ik zeg boutje aan en vreet hij dat door de water wil. En ja, jongens, we zijn in Jout. Gaan we er een beetje zin in? Ja! Ja, boutje doe ik? Ja. Ik ga jij tot weer even springen moest. Ja, weer. Ja, zei ze. Nou, wie zullen eens even zien hoe dit is. En ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En wie neem je mij? Nee, Bounce. Valley. Al hier even zakjes, jongens. Ik kan maar lekker mee springen. Leuk. Zit er dan ook van dat... Oh ja, een beetje van dat... ja, cool. Doe hoest dat weer. Ga je toch liever? Nee, mag. Wat haal je in zakken nog? Oh shit. Je wil even een warming-up? Ja. Ik ga ook mooie zakjes. Ik Dit is de kleur voor... Sure, zet een beetje druk in. Ja, passen ze wel jou, hè? Ja, dat is lelijk. Cool, man. Ja, matchy. Nou, wie krijgt dat hier dat het over naar binnen kennen, dus wie had er zin in? Ja. Allemachtig. Dit is een flinke baan. Ja, dit is... Nou, de jeugd gaat vast los. Super cool. Ik denk dat Boutje en ik aan eerst een bakje koffie scoren. Alles als gewoonlijk. Maar even shit. En vind je het echt toevallig, jongens? Boutje en ik hebben dezelfde kleuren zonder dat we het weten. Dat hebben we echt altijd, hè? Die vindt tante vallen. Oh my god. Is het vol? Oh, heen. Hi. Je net op. Hoe heeg kimmen? Oh. Was er weer afkomen? Hier heb ik niet tussen trouwen. Het is alsof wie het is, of zo? Ja. Oh, dat is wel leuk, jongens, hè?
Boutje even in actie. Dan kun je hem helemaal rennen. Dat is allemaal best leuk. Dat wordt toch nog best leuk. Dat is best wel stijl, hè? Dat? Ik wil echt. Ik wil echt. Oh jeetje, hier maar net. Hier. Nou, daar gaan we. Doe eens. Ja. En nou ik nog. Oké. Oh my god. Waar is sterker, mem of de zon? Of de ding is al te zweerig. Nou, wauw. Out of this black hole. Ja. Oh, dat is wel echt moeilijk, ja. Echt lastig. Wat leuk hier, wat grut. Hier dan hele hoeken. Dit bounce wel lekker, hè? Dit bounced wel lekker. Zoet erm extra hieten. Wat bounced het je? Wat is dat dan? Voetbal? Oh, geen voetbal pannenkooi ding. Hoe komen we hierin? Oh, je kunt hier net inkomen zeker. Hallo! Ivan is al... Doe eens alweer een bal hier, Sjukbo. En er werd iets met zaken. Ik zit op zikje. Hoppa! Het ben gewoon heel soepel, maar. Ik zit even in de jeugd op zikje. Oh, wat cool! Oh, hoppa! Kijk hem, Jara! Ja, dat zit in het paard. Oh! Oké. Wow. Goed zo. In nood van dit parcours zijn we dan al het eerst aan de andere kant is, maar ze hoef je via de andere kant. 3, 2, 1. Gosh. Ik kan maar in je hand. Please help me als ik naar in. Tik me. Oh! Oké. Ja, we die in het parcours wat steeds beneden is. Kijk, als het goed eraf. Oh ja, snel parcours. Oh, wat leuk. Wat? Kok. Een buitje. Oh. Ja, dan is het parcours. 2, 1. Ja! Oh, yes! Gaan idee. Ja? We zetten je bij het einde van het parcours deel. En dan kun je hem zelf bezien waar het er is. Dus wie in het parcours nou dwan. Hey! Volgens mij had Elise de won. Maar daar heb je trouwens een krek won. Ja, ik kies de krek won. We gaan nou even bij de oren en de zin. Zaki! Hey! Boing, boing, boing. Oh. Oh nee. In het water draaien. Oh. Boutjes, het is die paard. Ik wil mij. Je moet van springen. Oh, springen! Oh my goodness. Nou, Boutje is maar hem. Kom maar, Bout. Tot 2 komt een filmen. Hey! Nou, dan ben ik. Oké.
dat. Samen dat. Ah, ja. Ah, je kan het alles kennen, hè? Maar kom. Ik ga maar hier hoor, dat is eerlijk. Hé, wie ben het dan? Boutjes al. Ja, mijn stoel op de lieden. Nee, lief mensen. Ik zei lief mensen. Ik zei Ruben lief mensen, Bob. Ja, hoe maakt dit, Ruben? Sanet. Ik wil het En dan hier ook nog, hè? Ja, oei, ja. Zet hem op, Elise. Hier ook. Hallo. Oh. Yes. Ja, ambulance! Oh. Oh. Even dan. Oeh, spannend. Wat doet er dan? Ik ben er. Heb je het chill, man? Waar, hè? Ja, het komt er boven op het papieren, man, hè? Dat valt dan wel, hè? Om mijn rug te doen. Ja. Oeh, jongens, dat hakt er wel in. Je mag maar even drinken, hè, toch? Als je onbeperkt limonade voor €3. Krijg wat. Nou, krijg wat. Dat gaan we doen. Boukje helpt even wat drinken. En waar treffen we hier? Tim. Hoi. Hoi. Wat grappig. En jullie hadden een leuk verhaal, hoorde ik. Ja, wij hebben hier vannacht geslapen. Beetje stiekem. Ja, zonder dat Timo het weet. Dus, Oh, wat grappig. nou ja, Wessel die is de manager van het park. Dat is een vriend van Timo, heb ik alles mee afgestemd. Ja. En hij komt als het goed is zo eraan, dus ik ben heel benieuwd hoe hij gaat reageren. Grappig. Ja, oh wat superleuk. Dat is een dubbele Ja. verrassing, denk ik. En jullie doen freerunnen, hè? Ja, klopt. Oh, misschien straks leuk om nog even met de jongens Ja, te dat zal te freerunnen. doen. Oh, dat is wel tof. Te gek. Nou, en een fotootje denk ik, hè? Meestal wil iedereen met mij op de foto, maar nu niet. Nu met Tim. Ik ga mijn zoontje ook even houden. Die vindt het ook wel leuk. Ja, zo mooi. Bergen af. Was het weg? Hoor je met Tim op de foto? Matthias, ik ga een saltootje leren. Oh, ja. Ik zal je het Ja. Ja, super. Hoi. Nou, ja, super. Thanks. Alsjeblieft. Yes. Super. Alsjeblieft. Dank je. Nou, dan is het wachten op Timo. Waar willen we drinken, jongens? Je haalt hier een beker, kan mij mezelf. Nou, dat is onbeperkt oranje. Dat is die ding. Yes? Vast wel toos krijgen, denk ik. Ik kan hem er gewoon onderdrukken, als je het reden. Beetje omheen, ho. Ja, zo. Ja. Dus juist wordt het voor hoofdzaken gesproken. Dus juist als dit in. Oh, dit zit er wel lekker uit, jongens. Sinaasappel, tropical en raspberry. En daar gaat Elise. Hoepla. En Jara. Hoppa. En Saka en Ivan zitten alweer in de voetbalkooi. Pannenkooi. Hey. Nou, goedemorgen. Timo. Wat tof hier, joh. Ja, is het leuk? Ja, superleuk. Yes. We zijn al een beetje aan het zweten en moe, hoor. Ja, het is Ja. niet koud zo. Nee, het is niet koud, nee. Het is wel lekker een beetje Ja. Ja, super. Ja. Ik ben al binnen 10 minuten helemaal klaar. Dus Ja, nou, ik ben in een minuut. Maar de kids niet, gelukkig. Nee, echt super tof. We zouden net een tweede rondje gaan doen, hè? Ja. succes. Oh ja. Ja, dat bedoelde we veel gedaan. Ivan, kom! Nou jongens, wat treffen we dit? 12 bekende YouTubers hier. Hè? Jongen. Zelfs ik ben onder de indruk. En wij ook nog even? Ja, ik kom bij. Ja.
je had het echt niet in de gaten, dus. Ja, oké, water is de andere kant, dus jongens! Go, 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 go! Wow! Woehoe! Ja, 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 ja! Wow! One down! Knockout! Dit is fijn, jongen. Koffie. Je kan gewoon oranje erop pakken, hè? Met mij. Oh, je mag meer oranje hebben, met mij. En moeten jullie eigenlijk gewoon in het Fries gaan lullen nu, hè? Als je wat woorden kan leren, dan... Ja, want morgen kennen jullie vast, maar we gaan lekker springen. Valt mee, toch? We gaan lekker... Een beetje Duits. Duits. Gaan. Gayen is Duits. Gaan. Springen. Ja. Ah, goeie. Goeie. Ja, die is toch leuk? Ah, goeie. Je hele dag in je hoofd, dat gaat er niet Ah, goeie. Nou, super. We gaan even een saltootje maken. Kunnen jullie al salto meiden? Nee, totaal niet. Nee, wij kunnen het wel, maar wij kunnen niet staan. Nee. Ja. Nou, maar goed luisteren. Misschien stekst er nog wat van op. Heel even een paar makkelijke stappen uitleggen die je veilig en vooruit salto kan doen. Oké. Ja, ik zal hem even voordoen. Oké. Twee dingen die je moet onthouden. Altijd je kin op je borst in de lucht. En stel je landt op je billen, je knieën uit elkaar halen. Als je ze namelijk bij elkaar hebt en je stuit je door, kan je neus tegen je knie aankomen. Dat doet zeer. Dus knieën wijd, kin op je borst. En dan laat je zo. Ga ik even voordoen hoe je hem kan oefenen. Je handen achter je hoofd, alsof je een bal gooit. Je handen gooien en dan maak je een bommetje. Dan laat je dus knieën uit elkaar en kin op je borst. En dan kan je hem veilig oefenen. Hier dan, hè, want dit is zacht. Ja, niet op de garde. Nee. Ja. Passen, hoor. Hoppa. Ja, dat is goed zo. Kom, Jara. Hoppa. Wow. En dan moet Mem ook maar even tegen. Ja. Oh. Dat was een hele goede poging. Ja, ik wil aan het hoger, maar ja. Nog een keer. Thanks. Alsjeblieft. Tot de volgende keer, hè? Heel veel plezier. Nee, dankjewel. Jij ook bedankt, hè? Thanks. Zit. Ik ben team Boutje. Maat, hè? Oh, ik ben toch team Ruben. Oh, je was raar van als een shirt. Oh, Boutje steekt erop. Oh. Wow. Ja. 2-1, wat staat het? Ja. 2-1 van team Boutje. Yes. Wat is er gebeurd? Nee, toch? Oh, gelukkig. Oh, 2-2. Even zien wat ik zaak ik vind. Die snijden is ontspringend, denk ik. Kom op, Sjaak! Ja! Ja, kroepen! Nog hier! Haast! Hallo? Nou, de band gaat nog even springen. Wat drinken, Tim? Nee, we kunnen nog drinken. Nee? Ik vrees dat de draaiding. Oh, wat een draaiding erom, mij. Sweet. Met mijn boutjes zitten boven. En als je hem kleert, dan kom ik maar boven, ja? Je mij nog wel even jumpen, ja? Nou jongens, hoe gaan we het horen? Leuk. Wat vond je het leukst? Voetbalje. Het ding wat draait dus. Oh, was toen heen en om de tropbukken moest. Ja. Voetbal. Ik vond het wel heel leuk dat Tim en Timo er winnen. Wat vond je? Ja. Dat weet dan wel in de kers op de taart. Zeker weten. En Boutje, wat ben je nog lienig, hè? Wat ben je nog lienig? Conditie, dat is wat anders, maar lienig ben we nog wel. Zeker weten. Hey jongens, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chillen te downloaden van die tablet of telefoon. Op naar je chatvlog. Doei!